als ik over de merken in Ljouwert ren en ik ben bij gelijks, ik ben dronken. Dan kan ik zeggen, ja, het is mijn eigen tijd. Want ik ben nou op dit stuit geen commissaris, ik ben gewoon John Jorritsma. Dat ken het. Jouw functioneren in het maatschappelijk geweld, die ken je net losje van jouw functie als voorbeeldfunctie, als burgemeester of als commissaris of wat dan ook. En dat had Jork Haan net goed in de gaten houden. De rie van Vlieland, het zijn van wij kunnen dat onderscheid net maken. En wij vinden dat er daardoor geen draagvlak is voor een toekomstig functioneren als burgemeester. Maar kan het net zo wezen dat juist op zo'n Lieds eiland de gemeentepolitiek, de partijen zo sletten binnen dat iemand van Boeten die hem wat oorgedraagt, dat er geen plek meer voor is? Ja, dat zou kennen. Ik kan zijn het werkje als bestuurder in een Liedse gemeenschap. En dat nou hier in Friesland of in Limburg is, dat is net zo van belang. Maar dat is dreig. Maar als dat zo is, kun je dat dan als bestuurder accepteren? Ja, dus het accepteren. De rie heeft altijd het laatste woord.